Ja hoor mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ben ik met Steve. Stel jezelf eens voor. Steve Chopin, zelf ook een YouTube channel, platform Allround Athlete. Waarom Allround Athlete? Eigenlijk doen wij meerdere principes van fitness, crossfit, vandaag puur fitness. Wel weer wat gekker dan puur fitness, want we beginnen zo met benchen. Dat gaan jullie dan ook zien, allerlei gekke mogelijkheden met benchen doen die jullie dan ook weer kunnen doen. En ja, we gaan samen lekker beuken gewoon jongens. Ja, de ideale push day. Jongens, warming-up ook met een push-workout, heel belangrijk. Je ziet altijd de warming-up met benen, ook met een push-workout, niet vergeten. Wat wij nu gaan doen, we pakken 10 keer om die schouders te openen. Lekker met de elastiek, gooi hem daar naartoe. En vanuit hier weer naar je heupen. Yes, deze beweging. En niet alleen dit, hè. Je ziet het veel. Nee, echt focus op wat je aan het doen bent. Daarna gaan we 10 keer hier naartoe. Ja, ook lekker voor die rug. Nooit je rug vergeten. En dan gaan we daarna naar de scapula push-up. Hang in die schouders. En omhoog. Waar heel veel mensen moeite mee hebben met deze oefening, is dat ze gaan hangen in hun elleboog. Dus in de plaats van wat Daan heel goed doet, die armen op slot zetten, gaan ze vaak hier naartoe en dan gooi je dus niet je schouders open. Je ziet dat Daan mooi ruimte in zijn schouder maakt. Yes, een blessurevrij te beentje zometeen. Oké jongens, we gaan nu beginnen met de eerste warming-up set. Normale stang, 20 kilo. Belangrijk ook bij een warming-up set. Probeer juist bij die warming-up die time on the tension te houden. Zodat je alles activeert, zodat je zometeen die gewichten erop kan gooien. Dat we 2 sets gaan doen. Heavy sets. Lekker man. 2 tot 4. Even beuken. Gaan we daarna met een elastiek werken en de bench. Gaan we daarna negatief werken. En dan gaan we daarna 20 herhalingen pakken. We gaan 5 sets benchen. We gaan helemaal gek doen. Jullie gaan het zien. Eerste warming up set voor jou, bro. Let's go. Hier, easy. Lekker. Je ziet dat hij hem niet helemaal uitstrekt. Die spanning blijft erop. En eigenlijk met de warming up set focus je niet op herhalingen. Je focust gewoon op lekker warmer worden. Voelen wat je aan het doen bent en dan leg je hem lekker terug. Oké, jongens, gaan we weer naar de tweede warming up set. Liftoff help ik altijd mee. 3, 2, 1, yes. Ook hier gewoon puur voelen. Herhalingen maakt niet uit. Niet leeg gaan, dat is belangrijk jongens, niet leeg gaan. 4 tot 5 herhalingen is vaak al genoeg. Ook ik help Steve even met een lift af. 5 voor de schouders. Let's go. Lekker man. Kom maar. Wauw, mooie vorm man. Wat ik bij die warming up set altijd doe, even laten liggen, die schouders oprekken. Lekker stretch op die borst pakken. Hier lekker stretchen, lekker die schouders. En dan gooi ik hem omhoog. Heel veel 80 kilo, ik denk maar 2 op 3 reps. Ik had 6 kort 100 kilo en wil ik vandaag van jullie laten zien. Dus nu even 80. Niet te veel belasten, maar wel zorgen dat je hem even lekker voelt. Wat jullie ook zien, tussendoor jongens. Daan pakt hem wat breder, ik pak hem wat smaller. Enige verschil, breed pakken, iets meer schouders. Smal pakken, iets meer tricep. Yes. Come on. Mooi squeeze man bovenin. Met een record, met een kusje erop. Ja, met liefde behandelen. Oké, okay, ready when you are. Kom maar. Oké, okay, kom maar. Focus. Schouder klaar in het bankje. Knijp in die stang. In 3. 3, 2, 1, lift off. Oké, okay, focus, kom maar. Alles. Hup. Ik doe niks, ik doe niks, ik doe helemaal niks. Nee, we gaan hem zo nog een keer doen. We gaan hem nog een keer doen, bro. Kijk daar, wat ik bedoel. Juist met kijken, normaal, met 60, 70, 80, 90 kilo, wat je lekker pakt. Dan is je focus altijd anders. Ja. Maar juist hier, met die 1RM pakken. Zie je wat ik doe?
dit. Ja. Jezus. Dus echt alleen nog even die brace. Ja. Kan ik tellen? Ja. 3, 2, 1, let's go. Oké, focus, kom maar. Hup. En go. Ik doe niks, ik doe helemaal niks. Hij zit erin, alles blazen. Lekker. Boom, 110 kilo voor Steve. Ik heb net zelf 100 kilo gedaan. De eerste keer lukte het niet. De tweede keer met de tip van Steve lukt het gelukkig wel. Dus ik ben daar echt heel erg blij mee. Anders ga je toch een klein beetje twijfelen in jezelf. En nu voel ik me gewoon echt een king. Maar nu is het de beurt aan Steve. 110 kilo. Lekker man, let's go. Lekker man, kom maar. Mooi, kom maar. Nice. Kijk hem. Push, kom maar. Lekker man. Nog één. Sick, kom maar. Push. Jezus. Daan zijn tweede werkset. Hij heeft net één keer die 100 gepakt. Dus eigenlijk, procentueel gezien, moet hij deze 3 keer kunnen halen. Let's do it, man. Gaan we. Oké, focus. 3, 2, 1. Kom maar. Gaan. En go. Ja, easy, lekker. In één keer door, kom maar. We gaan nu naar de derde werkset. Je ziet dat het gewicht drastisch is afgenomen. Maar waarom is dat? Dit wordt de eerste keer dat wij het samen doen. Ik weet niet of dit de eerste keer is voor jou. We gaan negatief benchen. Normaal negatief benchen. Daan pakte net 100 kilo. Pakt hij 110, 115 kilo. Rustig naar beneden en iemand helpt omhoog. Nu ga ik tegendruk geven. Dus we gaan een beetje vechten met elkaar. Want hij wil hem omhoog houden. Ik wil hem naar beneden duwen. Je helpt wel natuurlijk rustig mee naar beneden. En dan moet hij hem zelf omhoog duwen. Oftewel, die excentrische fase is fucking zwaar. Ja. En dan die concentrische fase moet je nog alles kunnen geven. Shit. 4 tot 6 herhalingen. Oké. Yes, oké. Nu duwen. 3, 2, 1. Je gaat tegendruk. Yes. Meer tegendruk geven. Kom maar, hou hem tegen. Yes. Hou hem tegen. Tegenhouden. Ik doe niks. Tegenhouden. Ja. Kom maar. Tegenhouden. Dit is goed. 2, 1, en omhoog. Kom maar, klap. Lekker man. Boom. Kijken. Zijn pump strength. Kom maar. Lekker man. Lekker. Voor mij is het ook heel erg al man, met zijn kracht. Tering. Gaan we nu naar werkset nummer 4. Halen we die 55 af. Ga ik de eerste voordoen, gaan we met een elastiek om je heen benchen. Dus je hebt weer extra weerstand. Maar nu denk je waarschijnlijk met die extra weerstand. Hoezo gooi ik dan niet gewoon bepaalde gewichten erop? Heb ik ook meer weerstand? Nee jongens, als ik 3 keer in de week ga benchen en je bench altijd hetzelfde. Je lichaam went eraan, je lichaam weet, oh nou het is maandag, we gaan weer benchen. Het is woensdag, we gaan weer benchen. Nee, probeer jezelf dan te prikkelen met elastieken. Wat we nu net deden, negatief. Even die 1RM. Zometeen gaan we naar 20 halingen. Gewoon alles uit de kast halen. Zodat je lichaam lekker weet dat hij naar de kloten gaat. Wat ik nu ook ben. Chalutje, gooi deze hier. Gooi hem over je. Goed dat hij lekker in die schouderbladen zit. Dus niet in je nek. Niet op je onderrug, nee. Lekker bij die trapezius. Oké. Ga ik naar mijn bench. Vanuit hier. Je ziet het. Ik ben eigenlijk al aan het benchje. Alleen dan zonder barbel. Nu pak je hem. Je hebt nu al weerstand. Pak hem. Dit is al zwaarder en dit wordt helemaal fucked up. Ja, lekker man. Heel mooi. Laatste. En kom. Kijk, dit stuk, dat is het. Strekken. Ah, zo zwaar. Oké jongens,
we zijn bij onze vijfde, onze laatste werkset. Twee zware sets, één negatief, eentje met de elastiek. En nu gaan we 15 tot 20 herhalingen pakken. Lekker in die spierconditie werken. Oké, want we wilden eigenlijk een incline cable fly gaan doen. Soms zijn in een sportschool, je hebt het wel eens, zijn ze vol, helemaal die oefening, want ja. Je zit natuurlijk met kabels. Gaan we nu naar de machine fly en een supersetje met de elastiek om puur die contractie nog even te voelen. We gaan hier van 8 tot 10, dus je houdt 2 tot 3 in de tank, dus niet tot falen. En hier ga je even die squeeze pakken, 4 tot 6. Gaan we yes, doen. Let's go! Ook hier, naar achter. Heerlijk, kijk, nu komt die chest op, dat is hem. En knijpen. Ja, puur knijpen. Het moet niet zwaar zijn, dus het moet lekker die contractie voelen, lekker die squeeze. Eigenlijk jongens, de reden dat we hier met de machine werken en niet met de elastiek, wat we net ook bij het beentje hadden, hetzelfde principe. Je werkt dezelfde spiergroep, dezelfde beweging, maar op een hele andere manier. Dus je lichaam krijgt een andere prikkel en de laatste 2-3 herhalingen bij een fly, als je bijna tot falen gaat, ga je ze niet meer lekker kunnen uitvoeren. Nu, die contractie verlies je ermee. Nu hier bouw je die contractie, die squeeze, die pomp bouw je weer op door middel van die mind-muscle connection. Dus ik weet hier echt waar ik mee bezig ben. Dat is ook belangrijk met deze oefening, anders voel je niks. Dus echt weten dat je je borst traint en daarop focussen. We gaan nu een decline oefening doen voor de borst. Ik doe eigenlijk nooit echt decline oefeningen. Decline bench press ben ik niet zo fan van. Maar we gaan deze decline oefening single arm doen. Dus ik ben benieuwd. Hele aparte machine. Zeker man. Heel erg fijn uit man. Eigenlijk wat Daan al zei, ik ben ook geen fan van een decline bench. Maar hier is hij anders. Je pakt hem single arm, een soort Smith machine. Ik leg mijn hand op mijn borst. En weer die mind muscle connection. Vandaar die hand op die borst. En squeeze. Die kleine onderkant borst. En wat je mooi ziet jongens, is dat die elleboog een klein beetje naar binnen gaat en niet helemaal naar buiten draait. Hier, dat doe je heel mooi. Dus eigenlijk al omdat daar goed kan, beentje, dan merk je al dat hij dat zelf doet. Heerlijk. En juist lekker die onderkant chest trainen hiermee. Mooi. Lekker. Kom aan. Het is alsof je het volkslied zingt, hè? Ja. Gewoon die hand op die borst. Leuk om te zien dat het wel zijn eerste keer is dat hij deze oefening doet. Maar de uitvoering eigenlijk al meteen goed uitvoert. Heerlijk om te zien. Luistert goed. En hij wil ook graag. Dat zie je aan alles. Last one. Come on, let's go. Ben erbij. Gaan we. Focus. En go. Knallen. Doe niks. Top. Easy. Chest is voorbij. We gaan nu door naar supersetjes. Tricep, schouders. Pak je 3 oefeningen schouder, 3 oefeningen tricep. Met beentje. Elke oefening die we hebben gedaan, pak je natuurlijk ook die schouders en die tricep. Maar hey, zijn we fucking beest of niet? Juist. Dus we gaan gewoon door met supersets. Let's go. Oké, jongens. Gaan we naar de volgende 2 oefeningen toe. Een military press en een tricep pushdown met elastiek. Ik weet niet of je die al een keer hebt gedaan. En we gaan ook nog op die knieën zitten. Okay. Ik hoop niet dat je dat vaker doet, maar
Nee. Ik ken wel andere meiden die dan wel even. Belangrijk met die military press is dat ik met mijn voeten, let op jongens, ik begin zelf nooit zo. En ik eindig ook nooit zo, ik doe dit gewoon niet. Ik wil mijn beide voeten onder die stang hebben en vanuit daar wil ik hem omhoog gooien. Dus, ook in het begin, even focussen op je uitvoering. Boop. Beide voeten eronder. Stuks gaan we gelijk door hier. Hier, allebei de borst. Vanuit hier. Met de triceps, houd zijn elleboog goed stil. Niet te veel swing gebruiken. Echt mooi uit de spieren halen. Lekker man. Kijk eens. Zes, kom maar, we gaan voor die acht. Ga maar. Dus dat is een push press. Oké, push press. Lekker. Zeg het maar, bro. Zeg het maar. Ja, ja. Nee. Ja. Mooie met de tricep push down met de touw is dat deze beweging zwaarder is dan met de met de elastiek is deze beweging zwaarder als met de touw. Dus omhoog. Dit is zwaarder dan met de touw en dat is wel lekker. Naar de laatste superset jongens, we gaan naar een overhead extension. Net waren we naar beneden aan het duwen, nu duwen je omhoog. Belangrijk om dat ook te weten, dat je altijd een beweging naar beneden hebt en een beweging omhoog voor je triceps. Heeft te maken met lange kop, korte kop, daar ga ik niet te veel op in. Daarna gaan we naar de dumbbell side raise. Ja, normaal zeggen ze, niet iedereen, tot niet. Ja precies, en dat doe ik dus ook graag. Ja. Snap ik. Wat gebeurt er bij mij, want dat is eigenlijk ook mijn eigen wetenschap. De wetenschap zegt nu eigenlijk, Steve, niet tot daar. Ik zelf zeg altijd, kijk wat voor jou het lekkerst voelt. Kijk, breng je hem tot hier en je zegt, dat voelt lekker, ben je gewoon gek. Maar dit kan net. Ik zit hier, heb ik toch het idee voor mezelf, dat is die mind-muscle connection waar ik het over heb. Dat als ik hier naartoe ga, dat ik hem toch lekkerder train dan als ik hier ben. En voor mij is dit net niet. Maar dat is echt persoonsgebonden, dus dat is mijn ding. Ja, precies. Last one. Kijk, van mijn manier van side race, dat ik hem met de gelijke snelheid omhoog laat gaan en dat ik niet helemaal beneden stop. Wat een hele goede side race is. Gaan we naar de laatste superset alweer. In deze superset brengen we die chest ook weer een beetje mee, want ik vind zelf de borst is toch wel de dominantste spiergroep tijdens een push-workout. Zeker. Daar begin je mee. Dus ik zeg altijd, eindig daar dan ook mee. We gaan zo meteen naar een single arm push down. En daarna gaan we naar een decline push up. En dat is die oefening waar ik toch weer mijn chest in terugbreng. Omdat ik er ook mee ben begonnen, wil ik ook mee eindigen. Want mijn focus is vandaag vooral op de chest. Vandaar dat we hem de laatste even meenemen. Hij heeft alweer wat rust gehad, dus we kunnen hem echt wel even tot falen doorbeuren. Deze oefening doen we tot falen. Deze 8 tot 10 en die tot falen. Elleboog niet in je lichaam, elleboog achter je lichaam. Ik zal hem hiervoor doen. Dus elleboog niet in je lichaam, maar elleboog achter je lichaam. Net als die passé en bicep curl. En vanuit hier gooi ik mijn hele tricep, gewoon mijn lange kop mee. Dat is moeilijk om te trainen, die lange kop. Dat gaat helemaal tot je elleboog. Kijk, je ziet hier jongens die korte kop bewegen. Hier, pap, kort. En hier, bam, gaat hij helemaal naar lang. En daar gaat hij helemaal door naar je elleboog. Dus vandaar wil je hem achter je lichaam. Heerlijk. Ze spatten eruit.
zit erin. Zit erin. Je gaat erbij die zes gaan. Come on. Hup. Oh. Lekker. Op. En dit noem je fucking doodgaan. En zo moet het. Probeer 2-3 keer in de week kapot te gaan. Dan ligt hij er lekker bij. Je gaat nu net niet op hem zitten. En dan ben je klaar voor vandaag. Time to sleep. Boom jongens, dit was de push day. Ik ben echt helemaal gesloten. Eigenlijk voel ik me nooit zo gesloten na een training. Maar ja, Steve Sepan jongens, je ziet nu zijn Instagram beeld. Steve maakt ook hele toffe content op YouTube. En dat staat in de beschrijving en ook in de endcard. Subscribe eens even op zijn kanaal. En als je geïnteresseerd bent en nog meer content van mij, abonneer dan ook heel veel. Laat een blauw duimpje achter. En ik zie je bij de volgende video jongens. Dat was hem. Later.